nós parece que Jules Penjol aqui na BMW. Você vai explicar nos que nós podemos esperar de um weekend venideiro 30 com 31 de março de auto show na Sambil. Sim. Jules, bom venir cerca nós. Jules lo dirigi nós tem par de coisas na holandês que a minha tá sentia mais cômodo. Jules é homem técnico aqui na BMW. Jules, conta-me, o que nós podemos verwachten de você durante de auto show? Dat is bij Doors Auto bij de autoshow, maar het is nog een verrassing welke auto we gaan meenemen. Zie, ik kan het nog niet zeggen. Ok, que bom. Bisa não sei, né? Qual auto você preta? Dois autos você anda bem com ele. Conta-me algo de BMW seu auto não. Porque eu viajar na taqueira com o auto não, você é difícil. Conta-me algo de auto não. Ook BMW is het dat BMW is altijd een vooruitzicht. BMW is als eerste in de markt altijd. Als BMW iets gemaakt heeft, volgen de anderen altijd. Hun ontwerpen het idee en de rest die volgen altijd. BMW de leader? Ja, leader in de markt. Altijd. Oké. En dan heb je al BMW, vooral had je dat vroeger met de iDrive die je vroeger had. Je had een klein joystickje in de auto toch? Sí. BMW was de eerste en daarna komt de rest allemaal. Okay. Conta-me algo de ecos ng modern técnico que BMW desarrolla na sua auto. Nou, BMW heeft nu vooral dat ze denken aan Efficient Dynamics. Dus vooral dat ze denken aan sport moet wel snel zijn, maar we willen niet veel brandstofverbruik hebben. En wat je vooral hebt ook voor het milieu, dat ze denken aan dat je niet te veel uitlaatgasemissies mag hebben. Maar toch dat je sport altijd blijft. BMW is toch altijd dat het snel en goed moet zijn. Maar dat je toch wel met weinig brandstof verbruikt. Oké, interessante. Então, surpresa grande você anda bem durante de autoshow. En daar zie je dus altijd in dat BMW ook, als je bij de autoshow zult waarschijnlijk ook een motorkap openzetten, dat je eronder even kan kijken wat voor motor we erin hebben zitten. Interessante, interessante. Conta que garantia que você anda doen. Dat is een door aan je. Garanteren we die auto ongeacht kilometers. Que me come quanto kilometer como que sí, pero de 2 anos de garantia tem. Ja, sí. Wow, color. Conosco que color. BMW heeft ook individual colors. Dat betekent dat je, net als met parelmoer dat je hebt, dat je kijkt op de auto van de ene kant heeft hij één kleur en je kijkt van de andere kant heeft die auto weer een andere kleur. Daarnaast hebben we natuurlijk ook de metallic kleuren en alle leuke kleuren die je kan krijgen van BMW. Maar de individual color is toch wel speciaal. Wauw, interessante, interessante. BMW é um auto que também é largo. Ja. É um auto duradouro. Ja, die gaat eigenlijk, een BMW kan eigenlijk je leven lang meegaan. Maar je ziet heel vaak een leven, dat wat gebeurt met BMW, die gaat op generatie. Mijn vader heeft ingereden en die geeft hem aan de zoon. Ja, en die gaat door. Esta maneira de família que vem botar heredi. Ja. Ah, met corre BMW, met Jonan, corre BMW, met nieto. Een familiestuk is het eigenlijk. Het is een familiewagen daarmee, no? We hebben, kijk, ik heb hier wat je hier ziet, is de 5-serie. Waar gewoon makkelijk. Kijk, de W-serie. De 5-serie. De 5-serie, sim. oké. Maar dan tem een 5-serie en dan geef je deze is een wat grotere auto. We tem een 3-serie também, is iets kleiner. En dan geef je maar dus ook een familie. Andere keer ook met 5 personen kan je daar makkelijk in zitten. Dan heb je daarnaast heb je de SUV's die we hebben. Dat is wat groter allemaal. Ja. We hebben ook de kleinere auto's, de 2-zitters, die eigenlijk wat meer sportiever zijn, hebben we ook allemaal. Dus in principe voor alle markten zijn we thuis. Dus van een gezinwagen, executive auto, naar een sportauto. Dus in principe hebben we voor iedereen hebben we wat. Por exemplo, se nós para aqui na Mariparaco tem sunroof. Maioria die BMW não também com sunroof? Nee, dit is wat je ook speciaal kan bestellen op een BMW. Okay. Ze komen er niet standaard mee. En geef maar wat het is van op het eiland wat je heel vaak toch hebt, dat niet iedereen wil één. Waarom? De zon is heel erg heet hier op Curaçao. Dus het is niet altijd lekker om een sunroof. Maar je kan hem wel bestellen, een panorama sunroof ook die groter is. Ah, dan wordt die maar daarmee. Oké, wordt die zo'n panorama. Ja, wat je nu ook hebt is dat jij BMW kan bestellen met dat je een soort night sunroof hebt. Dat je de sterren kan zien als je erin zit. Wow. Dus dat is, we hebben heel veel daarin. Maar we hebben sunroof hebben zeker. Oké, op interessante. Jules, die kom met een geskogen op een BMW? Omdat BMW in principe altijd voor iedereen wat heeft. En dat je alles erin kan, je koopt een BMW, maar je kan er alles erbij bestellen wat het leuk maakt om in een BMW te rijden. Je kan Bluetooth bestellen, maar je kan net wat je zegt panorama bestellen. Je kan een sportauto bestellen, maar in principe voor iedereen heeft BMW wat leuks. Kan mij probeer com mijn idee que na que coloque een auto que com me que denje e bosanta sorte. Ja, je komt hier en we kunnen alles wij ook visueel laten zien. Dus als je hier komt, kun je visueel zien precies op het scherm. Kun je laten zien, deze kleur wil ik hebben, met deze velg wil ik hebben. En daarnaast ook alle opties die je erbij zou willen hebben. Interessante. Jules, me quero agora que invitar nós en dan patei weekend venidero durante de autoshow na Sambil. Oké. Ik zou iedereen graag willen uitnodigen. Kom gezellig bij ons bij BMW op de auto.
autoshow, dan kunnen jullie onze modellen bekijken die we daar hebben staan. Beide, de verrassingsmodellen. En op een gegeven moment, als jullie dan komen, kunnen jullie alles mooi vragen aan onze werknemers die daar zijn. Jullie alles kunnen uitleggen over onze modellen. Jules, dank je. Moet bisa aan missie qua model, we zijn erbij kunnen. Oké. Ja, ja? Oké, dank je. Great. Laten we ons maar waken.